Aan de Dreef in Eersel staat sportschool Fit Factory en daar kun je van alles doen. Fitnessen, groepslessen en zelfs zwemmen. Maar er is iemand die het heeft voorzien op deze sportschool en dat blijkt in de nacht van maandag 26 op dinsdag 27 augustus. Want dan slaat het noodlot toe. Iets over 2:30 s'nachts komt een man over het dak van de sportschool aanlopen. Hij steekt de brand aan en rent weer weg. Het vuur slaat dan om zich heen. De brandweer is er snel bij en daardoor blijft het grootste gedeelte van het pand behouden. De schade is groot. Maar de schade had nog groter kunnen zijn, want in de dagen voor de brandstichting waren mensen druk bezig met de voorbereidingen voor de open week van de sportschool. En toen bleven er regelmatig mensen slapen. Maar gelukkig was dat in de nacht van de brandstichting niet zo. Opvallend is dat ook in 2009 al brand is gesticht bij de Fit Factory. En die brand is tot op de dag van vandaag nog niet opgelost. En de politie onderzoekt nu of ook deze brand met die uit 2009 te maken heeft. Want uit het onderzoek is gebleken dat bij de sportschool een dreigement is binnengekomen. En daarin werd heel specifiek verwezen naar een eerdere brand. De grote vraag waar u ons in dit onderzoek natuurlijk bij kunt helpen is of die brand te maken heeft met dat dreigement aan die sportschoolhouder. Of is er misschien een ander motief? Ligt de oorzaak misschien in de relationele sfeer? Of is sprake van een zakelijk conflict? Of misschien wel van afgunst? Maar misschien heeft die dader ook wel een heel ander motief gehad om deze brand aan te steken. Als u nou denkt daarover informatie te hebben, laat ons dat dan weten. Wie herkent de dader? Misschien wel aan zijn manier van lopen of aan zijn kleding. Het gaat dus om de nacht van maandag 26 op dinsdag 27 augustus. De dader kan van alle kanten het terrein van de sportschool zijn opgekomen. Wie heeft rond 2:45 iets gezien of gehoord? 0800 60 70. Kort na de brand heeft een getuige een auto met hoge snelheid horen wegrijden hier in de omgeving van de sportschool. Nou weten wij niet waar die auto naartoe is gereden, kan echt alle kanten op gegaan zijn. Het was een zwaar model auto, mogelijk een dieseluitvoering. Als u nou meer weet over die auto, bel ons dan meteen met al uw informatie. Anoniem informatie doorgeven in deze zaak kan altijd. Het nummer is 0800 7000.